Hallo iedereen, vandaag ga ik deze squishy testen of dat die wel fluffy genoeg is. Oké. Ik ga die even openmaken. Oh, die is echt super cute. Het is een super cute donutje met zo'n cute gezichtje. Oh my god, die is echt super fluffy. En ook super cute. Oh, maar die is echt zacht. Oh, I love it. Maar die is ook echt cute. Oh my god. Dat heb ik al vaak gezegd, maar die is echt super cute. Die heeft een cute gezichtje. Deze squishy is goedgekeurd. Doei, tot de volgende keer.